Goedemorgen, ja, het is nou nog morgen. Het is vandaag. Mag ik niet liegen? Wacht even. Goedemorgen allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Het is vandaag woensdag 31 januari. Het is 10 voor 12. Ja, ik weet, ik ben een beetje laat. Maar ik heb. Ik had gewoon mijn slaap even nodig. Ja, ik ga zo meteen mijn jasje aan doen met hun lopen. Ik heb Roderick aan de telefoon. Die gaat met Max mee. Gezellig. Het landgoed weer mee in. Dus ik zou zeggen, heel veel kijkplezier gewenst. Nou, we lopen alweer lekker buiten met de hondjes. Lekker. Het regent wel wat, maar dat mag de pret niet drukken. Ik ga zo meteen even de administratie doen. Ik ga eventjes wat aanvragen bij de gemeente. Ook dat is elk jaar zo, dus dat is wel weer fijn. Dus dat ga ik even doen. En dan, ik neem nu gewoon weer een stukje mee. Ja, vind ik leuk. Vind ik grappig. Ja, er zit een regeldruppel op mijn lens. Ja, maar dat maakt niet uit. Max is ook weer mee. Ja, gezellig. Ja, ik ga eerst eventjes even wat anders doen. Ja. Zo, Max die heeft net gezwommen. Doe het nog eens een keer. Even terug. Max, doe maar. Nee, hij wil niet meer. Ja, heel erg water. Lekkere kerel. Lekkere Max. Ja, lekker hè. Nou, deze twee zijn ook lekker aan het lopen. Lekker mee. Rustig, dames. Ik ken niet alles tegelijk. Ja, jij gaat trekken. Ik niet, kleine. Dit hola. Zo, maar hoe vind je het nou dat en dat Max nu doet eigenlijk? Max doet het heel goed. Max doet het heel goed. Ja? Vertel een beetje. Max en erbij, hij gaat nu zelf ook gaan vloggen met zijn mobiel. Dus jullie kunnen binnenkort ook vlogs op zijn kanaal verwachten. Ja. Spannend. Alleen hij vindt het nog een beetje eng. Ja. Ja. En waarom vind je dat eng? Ja. Beeld wel goed is, et cetera. Ik ben normaal gewend achter de camera te staan en niet mezelf te filmen. Ja, en nou gaat hij dat dus wel lekker doen. En vanaf deze week gaan jullie dus een vlog van hem zien. Spannend. Ja, en ik ga ook weer binnenkort live, nog voor de 10 februari. En hij gaat ook nog voor 10 februari een vlog opnemen voor de 10e. Dus dan hebben jullie die ook allemaal waarschijnlijk gezien. Dus ik zou zeggen, laat sowieso een reactie achter op zijn kanaal. En als je hem nog niet kan vinden, Roderick Staal, man, heet hij op YouTube. Ja. Maar vertel. Vertel, Max doet het goed. Heel erg op mij gefocust. Ja. Eigenlijk overal waar ik naartoe ga, daar gaat hij me achterna. Naar de badkamer komt hij voor in de gang liggen. Loop ik naar de keuken, komt hij me ook achterna. Ga ik naar in de kamer, dan komt hij in de kamer liggen. Ik kom met een balletje aanzetten van ik wil spelen. En af en toe komt hij eventjes half op schoot liggen met van ik wil een knuffel. En mijn handen likken, weet je wel. Dus gewoon goed doet hij het. Heel goed, ja. Mooi zo. Nou ja, net zoals wat ik al eerder zei, ik zit nog niet lekker echt in mijn velletje. Niet zo lekker in mijn hummetje. Het is nu 3:05 'smiddags. Dus dit wordt niet echt een hele lange vlog. Maar ik heb het ook koud, want mijn reuma die speelt op. Dus ik ga eventjes op de bank eventjes een uurtje zo liggen. En dan ga ik nog eventjes naar het winkelcentrum. Dus... ja, ik ga even liggen, eventjes aan mezelf denken, want ik heb het koud. Nou, ik heb met Roderick afgesproken, dus
Ik loop ook even zijn kant op. Ja, ik loop zijn kant op. Ja, kan ik openmaken met mijn... Ja, daar komt. Joepie, waar is hij? Waar loopt hij? Waar loopt hij? Ja, hij loopt daar. Hij loopt daar. Kijk, zien we nu lopen? Ja, toch? Even kijken of ik mijn telefoon kan pakken. Kijk, hi. Waar loop jij? Mooi. Ja. Ja, dat is hier een bekende persoon. Is dat zo? Ja, heel bekend. Mooi. En toch wat jij bent. Oh, dat is fijn. Of niet? Wat? Spoort niet, hè? Nee, precies. Doe ik toch al nooit, dus ja, scheelt. Ga je gang. Nou, als je dus nog huisraad wil hebben, nou, dan moet je hier al naartoe. Ja, hele mooie huisraad. Hé, hey, grote vriendje! Ja, je staat nou op en op de vlog, hoor, sorry. Ik ben zwart. Maar je hebt toch ook een mooi kleurtje, of niet dan? Getint is het, hè, tegenwoordig. Getint. Je mag geen zwart zeggen, je mag geen bruin zeggen. Nou, dan mag ik jou wel een kus geven. Jawel. Je mag een kleur zeggen, maar je mag geen zwart zeggen, geen bruin. Nee. Getint, nou oké. Okay. Daar zeg ik al. En je hebt een mooi kleurtje, ja, en door de zon, toch? Ja, precies. Hey, ga door. Hey, is goed. Hey, doei. Werk ze. Doei. Nou, Roderick die kan het niet helemaal goed nog tegen dat als hij aan het vloggen is, dat ik dus ook ga vloggen, want dit is voor hem de allereerste keer. Kijk, daar loopt hij te vloggen. Ja, dit is wel grappig. Wat hij dus nu opneemt, dat gaat hij dus vandaag, de 31ste, ook gelijk online zetten. Dus dit is wel heel grappig. Dus... En dit komt later. Nee, dat hoeft niet. Want wat jij er nu op gaat doen, dat komt vandaag al online. En dus dat zien ze later. Ja. Wat ik dus nu aan het... Ja, en wat nu dus online komt, dat komt dus pas 11 februari online. Dus ga gewoon lekker door. Ja, ik was klaar met de hele tijd te interrumperen. Nou, zeg. Ik, hè? Ja, jij. Hoezo? Oh, nee. Ja. Hè? Jij zat niet in het vliegtuig. Nee, dat is mooi. Dat is fijn. Maar oké, jullie komen hem vanzelf wel weer even tegen, hè? In die vlogs. Ja, precies. Want hij stopt continu als ik bij hem in de buurt kom. Ja. Nergens voor nodig. Ja, maar... Joh, dat heb je eenmaal, hè? Als je twee vloggende mensen bij je hebt. Ja, gewoon live vloggen nu, hè? Ja, ik jou ook. Ja, maar dat zie ik. Zien wij jou toch eerder? Dan jij ons. Ja, precies. Dus, weet je dat. Ja. Wie is grap nummer 2? Hé, dit is de tweede keer, hè? Ja, precies. Hè? Maar we zijn ook allebei aan het vloggen. Dus ja, sorry. Ik kan er ook niks aan doen, maar je komt wel in mijn vlog terecht. Ik ben zwart. Werk jij zwart? Oh, Radijn toch. Radijn. Oh, werk jij zwart? Wat geel en rood, toch? Ja, precies. Geel met rood. Is dat goed op zich? Jezus. Zwart en rood. En op duidelijk ook zeg, Jezus. Van niet meer zwart te werken, nee. Jezus is, nou ja, mijn zus is er niet, hoor. Nee, je zus, ja. Ah, en wat vergeet ik nou? Mag ik weer naar huis? Kijk. Het bloemetje. Dat heb je mee weer. Nee, ik kan het wel. Maar vlog gewoon weer terug. Oké, dan zien jullie mijn dag weer. Ja, is goed. Tot zo. Hoi. Ik vergeet wat. Een bloemetje. Bloemetjes buiten zetten. Maar ik kan ook gewoon hier alweer een bloemetje pakken. En nog, ja joh, maakt ook niet uit. Hey, doen we dat gewoon. Hey, Radijn! En ik ben weer thuis. Ja. En ik ga zo meteen wat geven aan de hondjes. Dus ik ga jullie zo meteen op mijn salontafel neerzetten. En dan kunnen jullie zien wat de honden gaan doen. En met een hele grote kluif die ik heb gekocht voor... €2,50 bij de slager. En dat is niet zo'n kleine kluif. Nee, het is een joekel van een kluif. Het is namelijk een been, toch? Een been van de koe, hè? Ja. Het is een been van de koe. Dus, maar die mag ook wel eventjes wat wegen. Het weegt denk ik ongeveer een kilo of 5. 4 kilo. 4 of 5 kilo. Maar dat maakt niet uit, geeft niet.
Als jullie het maar begrijpen en zometeen het we kunnen beleven. Ja, toch? Even kijken. Ik moet even anders draaien. Ja, even kijken. Ja, zo wel. Kijk, daar ligt Lady al. Ja. Lady ligt al lekker te wachten op haar kluifje. Lofly die heeft het nog niet in de gaten. Maar ik ga ook nog filmen met mijn mobiel. Want ik moet ook namelijk een dierenvlog maken. Hè? Ja, dan is dat wel erg handig. Ja. Maar ik ga eerst even die kluif even aan jullie laten zien. Ja, sowieso. Wegruimen. Lofly, mag ik er even bij, schatje? Mag ik er even bij? Lofly, kom eens hier. Mag ik erbij? Wij gaan er aan. Oh. Ja, goed zo. Zo, even daar naartoe. Zullen we eens even voor de gein eerst even wegen? Ja, we gaan hem eerst even voor de gein wegen. Nee. Even wachten. Hij zegt 3,3 kilo, zegt hij. Mijn persoonlijke weegschaal zegt dat deze kluif dus ga ik eventjes mijn andere camera ook even aandoen. Zo, heb ik wat meer licht. Mijn weegschaal zegt dus dat deze dus 3,3 kilo weegt. Ja. Kun je even helpen om even deze ook even vast te houden? Ik kan niet alles tegelijk. Niet voor mijn camera lopen, graag. Andersom. Als je wil. Ja. Nee. Deze mijn camera, zeg ik. Heel goed opletten, want ik heb ook die aan. Dames, ik heb wat voor jullie. Lovely, kijk eens. Oeh, dit is lekker. Samen, hè. Kom eens hier. Even met die camera. Zo. Oeh. Dat is lekker. Als ik hem uit heb gepakt, dan wil ik graag die telefoon weer zelf. Ja. Kijk, allebei lekker aan de kluif. Ik zal jullie ook er even bij nemen. Kijk. Klepje moet even erom draaien. Ja. Kijk eens aan. De twee dames aan een hele mooie grote kluif. Dat is leuk. Dat is lekker. Je hebt dus ook al een kluif besteld, maar daar komen we later op terug. Ja. Hé? Dat is lekker, dames. Dit is lekker. Ja, en toen had ik zoiets van, en wat moet ik nou gaan eten? Ik weet het allemaal niet. Nee, weten jullie het? Ja, misschien wel, maar dan zien jullie deze pas al 11 februari. Ja, maar het is nou geen 11 februari, het is voor mij al 31 januari 2018. Dus ja, ik moet het even gaan bedenken, anders moet ik even iemand heel lief vragen. Maar ja, ook, ga jij het ook vertellen dan? Ja, het is een beetje donker, maar daar zit Lady. Ja, ze kan. Het is een beetje erg. Kijk, nu kunnen jullie haar wel zien. Lady! Hé, hey. Ja, het is een beetje donker, hè? Ja, wat is er dan? Kom eens hier. Kom eens bij mama, kom. Knuff. Kom dan. Mama, ik ben het er niet mee eens. Nee, er ligt wat op die tafel en dat wil ik hebben. Maar ze maakt nou ruzie, dus ik moet even nog een tweede bestellen voor 2,5 euro. Ja. Ja, wel. Weliswaar. Ja.
En morgen heb ik een fotoshoot. Dus ja, daar moet ik ook nog naartoe. En ik heb vandaag hier iets heel goeds gedaan. Ik heb een bloemetje afgegeven. En bij de lokale fietsenmaker. Dus en ik moet het even overbruggen tot en met het weekend. Want waarschijnlijk is mijn ketting te strak. Ik moet even aankijken hoe en wat. En als het zo is en het is nog niet goed naar het weekend, dan moet ik even dinsdag weer terugkomen. Dus ik hoop dat het helemaal goed gaat. En anders ben ik gewoon dinsdag weer van de partij. Dus en dan is het, welke datum is het dan? Dinsdag. Eens even kijken voor jullie. Dan is het 6 februari al. Dus ja. En ik maak ook een mooie dierenvlog. Hey, er is iemand wakker trouwens, zie ik. Ja. En die gaat daar liggen, die is moe. Nee, en 4 februari is er weer een Husky meeting. Dus die gaan jullie ook weer vast en zeker zien. Ja, zeer zeker. Ja. Ik denk dat die dan alweer een daarna weer online komt. Dus niet gelijk die dag zelf, denk ik niet. Ik weet het nog niet zeker. Nee. Dus ja, gaat lekker zo. Dus ja. En anders dan zien jullie die al wel eerder. Dus ja, 4 december. Ik heb een 4 december. Hoor mij. Aha, nee, dat duurt nog eventjes hoor. 11 maanden. Ja, nee, maar gewoon, ik heb er gewoon zin in 4 februari en met de Husky meeting. Dan gaat Lovely Lady en Max gezellig mee in de trein. En ik moet nog wat van Mr. Storytime horen of hij meegaat die avond. Nee, ik denk het niet, want meneer heeft het ook druk. Dus ja, ik hoop het wel, maar ik denk het niet. Nee. Dus ja, we gaan het merken. En zo ja, dan zien jullie vanzelf in deze vlog terechtkomen. Nou, niet in deze vlog, maar in een andere vlog, precies.